Hallo en welkom bij de match Anderlecht tegen Loker. We starten met deze opstelling, dat is Sporting Loker tegen Anderlecht. Een mooi embleem moet ik zeggen. En we beginnen zo meteen aan de match, even nou de hand schudden van de spelers. En dan zijn we klaar voor, het is aan de sneeuw, het is winter en het is weer in de rosten. Dus ja, we zijn er helemaal klaar voor tegen Loker te spelen. Vrij trap, Loker na 7 minuten en er hoog over, dat draait dus op niks uit voor Loker. En de ontgoocheling is ook wel te zien. Daar gaat Loker wereld. Loken, wat doen ze nu? Legt af, maar die bal gaat ernaast. En dan Anderlecht. Anderlecht 1-0-1. En daar gaat Anderlecht weer. Anderlecht alleen voor goal, moet lopen. Anderlecht. Daar zijn ze weer, die van Anderlecht. Anderlecht pakt de bal af. Mooi zo, Thierro. Thierro heeft maar twee aanspeelmogelijkheden of drie. Zo winnen we de match met 0-3 van Loken. Dan staan we eerste met een grote voorsprong van 1 punt. Dan is de volgende match tegen de tweede tegen KRC Genk. Met dit team starten we tegen de tweede en we zullen zien wat het wordt. Anderlecht in aanval. We zijn 14 minuten. Duw fout, de schacht in die nander. En hoe gaat er gevecht gebeuren? Gaat er gevecht gebeuren? Nee, er komt rust. En dan een gele kaart voor Olivier de Schacht. Jawel. Na 24 minuten een belangrijke gele kaart. Oeh, daar gaat Anderlecht. Anderlecht mooi uitgegooid. Lekker in de voeten gespeeld, moet ik zeggen. Is Henk. Oeh, die bal is weer afgepakt. De Schacht. Goed zo, Siriak. Anderlecht, ja, de Sakala, lange steek was weer al Syriac. Syriac kan even goal hebben te worden, Syriac. Dan Anderlecht in aanval, Kawaya schiet en de redding van de doelman nipt. Maar toch weer die redding van de doelman, nou, zoals we zien staan we fan voor op de tweede en dat is... Agent. En tegen wie moeten we volgende week spelen? Dus nu dus tegen, jawel, Agent. Met deze opstelling starten we tegen Agent. Wat een mooie match moet worden. Agent tot direct in aanval. Agent, mooi lang steekpas. Agent met de voorzet. En, oh, hij zit erin. 1-0, Agent na 12 minuten spelen. Een slecht begin dus van Anderlecht. Zoals je ziet, ja. Het is, kan niet altijd goed beginnen natuurlijk. Anderlecht pakt die bal goed af. Anderlecht, Thierro legt hem klaar voor Leia. Leia maakt hem vrij, Leia moet schieten. En de redding van de doelman, godverdomme, Nonnenburg, jongen. Thierro weer. Thierro moet schieten en weer de redding van die doelman toch van Agent. Oh, Anderlecht, godverdomme. Hent, de patre alleen voor goal, wat een stomme goal. En zo staat het 2-0 voor Agent. En we zitten nog niet eens in de tweede helft. Anderlecht aan de aanval. Thierro met de lange doorsteekpas. Die bereikt Leia. Wat geklungel van Agent. En die... En de match eindigt ook in 2-1 voor Agent. Dus na een lange tijd hebben we nog eens verloren. En dat van de tweede Agent. En zometeen begint de playoffs. Rolando teleurstelt in roze, moest hij nog Ronaldo heet. En we krijgen 1 miljoen extra, ik weet niet voor wat dat betekent, want de Pro League is nog niet gedaan, want nu bij de playoffs. Misschien ben je eens wat België en dank je voor het kijken. Dag.